Vandaag het tweede en tevens laatste deel uit de presentatie, afstudeerpresentatie van de heer Ryan Badal. De heer Badal is PTC-student en die heeft voor het afstuderen wegdek tot niveau nader bekeken en ook nog zijn bevindingen als afstudeeropdracht gedaan. Hij heeft er dan een presentatie gehouden. Wij hebben u gisteren het eerste deel gebracht en vandaag het tweede deel uit deze interessante afstudeerpresentatie van de heer Ryan Badal. Goed, het ontwerpverkeer heb ik dus ook berekend. Dus wat er reed allemaal op TLF rechts, want ik heb hiermee dan bepaald wat de gelaagde constructies zou moeten zijn voor TLF rechts. Gebleken is dat er een heleboel 5-assige trucks, de houttrucks, rijden vanuit MLK richting de Sir Winston Churchillweg. En deze heb ik dus als ontwerpverkeer gebruikt en ook de 3-assige trucks. Ik heb dus gekeken naar de drugsbereden rijstrook en op basis daarvan de schadebeelden en ik ben gekomen op een ontwerpverkeer van 6.430.000 aslasten van 8 ton. Dat is ook gelijk aan 900.000 aslastherhalingen van 13 ton. Ja? Oké, op basis van mijn ontwerpbelasting heb ik dan twee verhandelingsalternatieven uitgewerkt voor TLF rechts. En dat is gedaan middels technische norm Ausroos. Het verschil in deze twee alternatieven zit er hier. Je hebt dus 12 cm asfalt hier en 30 cm basecourse. En de andere opbouw bestaat dus uit 9 cm asfalt, 15 cm basecourse als reflectielaag en 20 cm zandcement stabilisatie. Ik heb dit getoetst op basis van de rekken, stuit, restlevensduur en een kostenraming. En ik ben gekomen op een keuze voor een alternatief voor het ontwerp. En dat is dus met zandcement stabilisatie. Het alternatief met zandcement stabilisatie heb ik dus dan gekozen als voor de gelaagde constructie van de weg. Als we kijken naar het dwarsprofiel, het bestaand dwarsprofiel, zoals ik al had uitgelegd in de tweede slide, is de wegverharding 6 meter breed, de bermen zuidelijk 1 meter tot 3 meter en noordelijk 4 tot 6 meter. Gebaseerd op de functionaliteit van de weg heb ik dus gezegd dat deze weg behoort tot een gebiedsontsluitingsweg en volgens ISTS een wijktoegangsweg. En zou ik dan deze moeten verbreden naar 6,5 meter conform de norm. En voor de zuidelijke berm heb ik dus dan een uitbouw met constructies ontworpen. Hierop kom ik nu. Ik heb dus met behulp van M-step de bestaande situatie van de bermen en de afschuiving eigenlijk getoetst op stabiliteit. En gebleken is dat alle drie profielen, dus waar de sonderingen zijn gedaan, zeer instabiel blijken te zijn. Dat ziet u voor K050, dat is ernstig instabiel. M-step voor K0 plus 550 ook instabiel. En ook voor K1 plus 600 ook instabiel. Voor alle drie constructies, dat we zeggen dat voor de hele weg, moet ik dan stabiliteitsvoorzieningen voorschrijven. Goed, ik heb dus een ontwerp gemaakt voor K050 met een verankerde damwand. Een damwandconstructie die 11 meter lang is en de verankering die dus in de berg plaatsvindt, maar met een verbreding van 4 meter. Dit zou dus stabiel blijken te zijn. Bij K0550 zou een uitbouw van de berm al voldoende zijn, waarbij ik dus zeg dat er een uitbouw van 4 meter boven bermbreedte voldoende is. En hetzelfde geldt voor K1 plus 600, waarbij dus dan ook een uitbouw voorgeschreven wordt. Samenvatten, ik zeg dus dan van K0 tot 250, dat is vanuit Churchillweg 250 meter naar binnen. Zou dit dan een oplossing moeten zijn? 11 meter staat voor stabiliteitsvoorziening natuurlijk. 11 meter staat de damwand met verankering. En let wel, de berm moet dan ook uitgebouwd worden naar 4 meter. En van 250 naar het einde van de weg, dus tot naar de Martin Luther Kingweg. Een uitbouw van de berm met een bermlengte van 4 meter op een talud van 1 staat op 2.
Zo ziet het dus in het dwarsprofiel eruit. Omdat ik dus een verbreding heb voorgesteld, dan ziet u hier dat ik de onderfundering dus heb verbreed. En dit is dus de constructie met de stabiliteitsvoorziening met een verankerde damwand. Ja? Hier is dus het tweede gedeelte van de weg, waarbij dan een uitbouw van de berm wordt voorgesteld. Met een 4 meter berm en een taluut van 1:2. Voor het ontwerp van het kruispunt TLF met MLK heb ik dus reeds aangegeven dat ik 2 alternatieven heb uitgewerkt. Eén is dus een 2-strooks O-fonde en de andere is een turbo O-fonde. Ik moest naar de O-fonde gaan vanwege de afstand tussen de zijwegen, de trifocalen links en rechts. En om alle 3 kruispunttakken aan te sluiten, moest ik dus het middeneiland verbreden en een O-fonde van maken. Dit heb ik dus geanalyseerd en ik heb dus de zaak overwogen welke nou geschikt zou zijn voor dat kruispunt. En dat heb ik met een multicriteria analyse gedaan. Dat ziet er als volgt uit. Ik heb 3 hoofdbeoordelingscriteria gehanteerd. Eén is de verkeersafwikkeling, waarbij ik heb uitgerekend voor de 2-strooks O-fonde en de turbo O-fonde de capaciteit en verzadiging. Dat is met de methode van Bovi gedaan. Verkeersveiligheid heb ik bekeken, waarbij ik de ontwerpsnelheid op de O-fondes heb berekend. Ik heb ook de conflictpunten geanalyseerd. De ruimtelijke uitvoerbaarheid van die O-fondes heb ik bekeken, waarbij gekeken is naar conflicten met panden en dergelijke. Wat in geel is, dat is dus de turbo O-fonde, dat heeft het hoogst gescoord. En op basis daarvan heb ik dus gekozen voor de uitvoering van de turbo O-fonde. Dat ziet er als volgt uit. Aan deze kant Paramaribo en die kant Paranam. En hier zie je dus de aansluitende rijtakken, de vertakkingen van de verschillende wegen die erop aansluiten. En het mooie van een turbo O-fonde is dat er dus geen gescheiden, of er zijn gescheiden rijrichtingen. Dus rijstroken die zijn gescheiden. Je zou dan moeten voorsorteren. Wil je dus op zo'n O-fonde rijden. Als voorbeeld, laten we 5 auto's pakken. 2 auto's, blauw en zwart, die rechtdoor gaan. Rood die rechtsaf gaat. Paars die linksaf gaat. En groen die terug naar Paramaribo moet gaan. Als ze zouden moeten rijden, zie je dus dat blauw en zwart, om rechtdoor te gaan, gewoon in beide rijstroken zouden kunnen rijden. Kunnen voorsorteren. Groen zou dan, omdat hij terug naar Paramaribo moet gaan, zou hij dan in de rechter rijstrook moeten zitten. Om rechtsaf te gaan, moet je dan wel ook in de rechter rijstrook voorsorteren. En om linksaf te gaan, moet je dan in de linker rijstrook voorsorteren. Dat is het principe en dat geldt ook voor de andere zijde van de weg. U ziet dat ik dan ook dubbele toeritten en afritten voor de hoofdstroom heb ontworpen. Dat is dus gewoon van de norm. Maar voor Toetlifo-kanaalweg zijn enkele rijstroken. Ja? De afmetingen voor de turbo-O-fonde zijn als volgt. De binnenstraal is 12,75 meter. De buitenstraal 22,75 meter. Rijbaanbreedte van 9 meter. Aansluitbogen op de toerit 12 meter. Op de afrit zijn die aansluitbogen 15 meter. De breedte voor de toerit en afrit 4,5 meter. Om dit te realiseren, en hier heb ik hem geplaatst op de bestaande situatie al daar, waarbij ik dus heb gekeken naar de conflictpunten al daar, heb je dus de volgende zaken waarmee je rekening moet houden. De verplaatsing van de markt zit dus hier. En het pand aan de overzijde moet dus geschieden. En het verlengen van de duikers, de bestaande duikers, die lopen dwars onder het Martin Luther Kingweg. Als je dus dit ook wilt realiseren, dan betekent dat ook dat een gedeelte van het kanaal, waar dus aan settingen onderhevig kan zijn, dan gaat dat opgevuld moeten worden en dan is er dan overkruisingsconstructie voor noodzakelijk. Ja? Goed, concluderen. Ik heb dus voor de verkeersfunctionaliteit van TLF rechts bepaald dat die, of afgeleid dat die valt onder het gebiedsontsluitingsweg voor CRW, een wijktoegangsweg voor ISTS.
Het ontwerpverkeer is gebaseerd, voor de LFRS, is gebaseerd op 6.340.000 aslasherhalingen van 8 ton. Ik stel ook een volledige rehabilitatie van toegevoegd voor, conform het laagdikteontwerp met zandcementstabilisatie, basecoats en asfaltbeton. De stabiliteitsmaatregelen die ik voorstel voor de zuidelijke berm en het wegbed, aanliggend wegbed, zijn voor de eerste 250 meter verankerde damwanden. Voor de rest van de weg 1500 meter uitbouw van de berm. En voor de kruising met TLF en met MLK stel ik voor het toepassen van een turbo-oefwonder. Enkele aanbevelingen die ik heb. Het westelijk gedeelte van TLF rechts is dus nog niet ontworpen. Ik heb dus het oostelijk gedeelte ontworpen. Dat zou nog gedaan moeten worden. Er zal ook verschillen in stabiliteitsvoorzieningen en ook misschien wat dwarsdoorsneden. Een constructieve uitwerking van die turbo-oefwonder heb ik niet gedaan. Dus dat zou ook gedaan kunnen worden. Er kan ook bekeken worden het hergebruik van bestaande asfalt en behoeve van de te lage constructie. Het toepassen van een verkeersregelinstallatie en andere herinrichtingsvoorstellen voor het kruispunt. Dat kan bekeken worden met de haalbaarheid en kosten ten opzichte van die oefwonder die ik voorstel. En ook innovatieve materialen toepassingen voor de stabiliteit van de zuidelijke berg, hierbij te noemen het gebruik van geoweb.